Hallo, ik ben Desiree Stokkel. Het is 19 oktober 2017. Het Vergeten Kind is een organisatie die dient als dekmantel voor moord en corruptie. Deze organisatie is opzettelijk opgericht omdat besturen van organisaties in Nederland ontmaskerd dreigden te worden als deelnemers aan corruptie en moord via de Hague Security Delta, het parlement en de rechtspraak. Jeugdzorg werkt mee aan deze organisatie, wetende dat zij het parlement en de rechters helpen bij het organiseren van moord op mensen en ook het veroorzaken van moord in de samenleving en verkrachting en dergelijke. Wat is er aan de hand? Nou, we moeten terug naar 2007. Toen ben ik tegen Nederland een internationaal strafhofrechtszaak gestart. Daartoe ben ik gedwongen. Ik werd behandeld als slaaf. Ik was rechteloos. Ik kon niet meer naar de rechter en ik moest me maar laten vermoorden. De lobby van Nederland heeft ervoor gezorgd dat de Hoge Raad bepaalde dossiers weggooit van rechtszaken. En ze hebben mijn dossier weggegooid. In Nederland mag je geen rechtszaak starten wegens misdrijven tegen de menselijkheid, tegen de minister-president, minister, staatssecretarissen of andere politici. Volgens de wet mag het wel, maar als je het in de praktijk wilt doen, omdat je niet vermoord wilt worden, dan wordt je dossier weggegooid. En dan moet je je dus toch stiekem laten vermoorden. En daar werkt de politie aan mee, daar werkt Defensie aan mee, ombudsman, kinderombudsman, jeugdzorg, reclassering, ze werken er allemaal aan mee. En dat bewijs ik ook. Het bewijs staat op mijn website. In 2008 was het duidelijk dat het internationaal strafhof op verzoek van politici mensen foltert en vermoordt. De Verenigde Naties vindt dat goed, de Europese Unie vindt dat goed. De situatie liep behoorlijk uit de hand, want daardoor zijn al die oorlogen op aarde gestart. In 2014 heeft koning Willem-Alexander bewezen dat hij weigert ervoor te zorgen dat alle burgers in Nederland naar de rechter kunnen. En dat is een oorlogsmisdaad. Ik ben dus tegen koning Willem-Alexander, koningin Maxima en meester Pieter van Vollenhoven een internationaal strafhofrechtszaak gestart, omdat zij opzettelijk burgers, kinderen, rechtenloos maken en laten doden. In 2014 ben ik ook een nieuwe grondwet gaan schrijven voor Nederland, omdat Nederland dus een dictatuur is. Grondwet Republiek Nederland. Die heb ik op 18 november 2016 via de Verenigde Naties, de VN-secretaris-generaal Antonio Guterres, ingevoerd per decreet. En dat betekent dat ik vanaf 18 november 2016 volgens de letter van de wet de enige minister-president in Nederland ben. Betekent dus dat Mark Rutte helemaal geen rechtsbevoegdheid heeft. Dat had hij al niet toen ik in 2015 een internationaal strafhofrechtszaak startte tegen alle parlementsleden. Hij had het niet in 2014 toen ik tegen de koning een internationaal strafhofrechtszaak startte. En hij had het ook niet in 2007 toen ik tegen Nederland een internationaal strafhofrechtszaak startte. Dus wat is nu de situatie? Nou, de situatie is dat de elite van Nederland weet dat Nederland eigenlijk een republiek is. En dat het volk wordt voorgelogen. En dat volk wordt opzettelijk voorgelogen omdat iedereen zijn leuke baantje met zijn hoge arbeidscontract wil bewaren. De BN'ers, het bestuur van jeugdzorg, het bestuur van de reclassering, de advocaten, de professoren, de docenten. Dit zijn geen grapjes, mensen. Ik maak hier geen grapje. Het staat op het internet. Het zijn rechtsgeldige bewijsstukken die ik heb. Er staan ook brieven van het internationaal strafhof, waaruit blijkt dat ze weigeren te werken als rechtbank. Dus, het komt erop neer dat jeugdzorg de koninklijke familie heeft geholpen bij het liegen over de moord op de 12-jarige Anna's Oerach in Wassenaar. Er bestaat een dader voor die moord, die wordt niet onderzocht en niet gearresteerd.
Er worden kinderen in Nederland opzettelijk in rechteloosheid en armoede gegijzeld, omdat dus de elite aan de macht wil blijven en niemand mag weten dat er op grote schaal mensen worden kapot gemaakt in samenwerking met door de samenwerking tussen het parlement, de rechtspraak, de advocaten, de scholen, de universiteiten en de hulpverleningsorganisaties, de goede doelen. Ik ben nu heel kwaad. En waarom? Kijk, nou, we weten allemaal dat Amnesty International altijd liegt. Maar ik ben kwaad omdat het Vergeten Kind opzettelijk is opgericht om kinderen te misbruiken voor dekmantel als corruptie en moord. Ga naar mijn website. Ga ook eens al die e-mails lezen als je je rot verveelt. En dan zal je ontdekken wat er aan de hand is in Nederland. We hebben in Nederland een groep die nu zo ontzettend gewetensloos is, dat ze momenteel bezig zijn met het organiseren van moord op Nederlandse soldaten. Het organiseren van moord op burgers die geen geld hebben om gezond te eten, die niet naar de rechter kunnen, enzovoort, enzovoort. Dag.